Even zitten op een terras op het Jereveen. Een enkeling weegt hem erom. Maar via bij de meeste plakken bleef onbezet. De warmte van de zinnen, dat elke hier naar smacht, moet maar apparaten opwekt worden. De gasten komen wel, alleen ze gaan net te gauw op het terras zitten, gewoon omdat het te koud is. Zo de heat is ken bij u zo lang. Alleen aan de voorkant hebben we dat net. En dat wil we graag ik vol hebben. Restaurants en cafés rennen zo'n soort omzet mis. Vliegen hier wie het in maai haast 30 graden. Zo lekker warm met de heater? Nou is het 20 graden kouder. Geen temperaturen voor ijskoos. Die worden haast net verkocht. Nou ja, de vriezer op dit moment die peilt uit. Die staat gewoon klaar om alle vestigingen te beleveren. Het is gewoon, we hebben één vaste ijsbereider aan het werk die we in vast dienstverband hebben. Het is gewoon moeilijk om hem op dit moment aan het werk te houden. Hoe graag elke hier het ook wil, de waarman kan het net veroordelen. Ze houden de temperaturen bij en binnen vaak zelf ook verbusteren. Januari, februari, maart, april, te koud, te droeg die man. Maaien, vanuit de tweede week is het weer worden, hebben we meer regenwetter gekregen. Maar maaien is ik te koud, want nu is het oorlgraad te koud. En dat betekent dat we dat takkenweken ik net meer in hebben. Dus wordt maaien de 5e man op een rietje die te koud is, net als wat gewoon is voor deze tijd van het jaar. En zo kan het gebeuren dat een squallenreisje van 2 dagen naar Bakkeveen net teruggaat. Groep zoon van de bierenbasis de Twirre van Oerterp bloot in de squallenbanken. Lekker naar het bos en de speelvlakte en alles, maar ja, met die temperaturen en met die delslag zien we toch van dat moet maar net. Ik ging natuurlijk eigenlijk lekker op squalreisje, want als we nou gewoon lekker boetenbjatje of iets anders leuks doen en nou zitten te rekken hier. Eind juni gaat het reisje wel terug. Allereerst, als het waar, nou ja, lid maar.